Hallo? Hallo. Hallo. Lachen. Vind je het leuk hier? Ik vind het heel leuk. Nou, dat is maar goed ook. Ja, ik heb er nu wel zin in. Ja? Ja. Gelukkig Het is maar. wel inspirerend eventjes dat ik hier Wel, nu hè? ben. Hè? Wel, hè? Ja. Dus, ik ben blij dat ik er nu even ben. Dat vind ik wel, doet me goed. Ja. Het geeft een goed gevoel. Het wie even de sfeerprio voor Hessel en Tess. Maar nu nog op de kop al 26 dagen. Dan staan Huid en dochter van der Kooi van Schielge in de Ziggo Dome in Amsterdam. Voor als het goed is 10.000 fans. Al rond een weekend is er in de studio onder Café de Groene Weide het repeteerd met het achtergrondkoor. En dat ben net de minsten. Dit zijn niet de eerste, de beste. Dit is eigenlijk gewoon het beste van Nederland. Vinden wij in ieder geval. Zij doen bijna alles. Met nog een paar. Van Borsato tot aan Paul de Leeuw, tot aan weet ik veel wat. Ik denk dat Jodie Piper misschien wel 300-400 hits ingezongen heeft. Zo. The Queen of the Backing Vocals. Volgens mij de godmother van Of the Backing backing Vocals. vocals, Ja. zoiets. New but since spring. Right to be free. Hessel en Tess zijn dan net de grootste namen in muzikaal Nederland. De backing vocals zijn enthousiast over de keerwerking. Down to earth. Dat is het. Dat voel ik. Nou, ja, Down to earth en helemaal self-made. ja, dat wou ik Ja, net zeggen. helemaal Ja, self-made. helemaal eigen. Helemaal zichzelf. En daar kom je eigenlijk in Nooit. onze wereld Nee. iets te weinig tegen. Nou ja, daar doen we het ook mee natuurlijk. Maar het verschil daarin vind ik best groot. Ja. Zij zijn echt zichzelf. Ja. Doen geen concessies. Nee. Dit is wat we zijn en zo willen we het. En dat blijkt dan ook nog helemaal te gek te zijn. Ja, what you see is what you get. Ja. En dat is fijn. Maar precies die onafhankelijkheid kan in de waai staan. Dat viel de test doet ze kwartlien een eigen single uitbracht. Scary World. Zit je er hege verwachtings van, maar die kwamen net uit. Oh, scary world, I know you overrule me. Ik ben ervoor gewaarschuwd. Het is, dat ze de landelijke radio het niet zou oppakken. Maar als het gebeurt, is dat toch een teleurstelling. Ik kan hier wel gaan zitten en zeggen, wow, kan me niks schelen. Maar dat is niet zo, want ik heb onwijs mijn best gedaan. Ik werk me helemaal de tering. Ik denk dat ik een te gekke plaat heb gemaakt. En het voelt toch een beetje alsof iemand zegt van, zo, jij bent best wel een lelijk kind. Dat is natuurlijk vreselijk. Maar goed, het is een liedje. Het is maar een liedje, maar het is wel jouw liedje. Het is je ziel en zaligheid en je gevoel. Maar ik weet ook hoe het wereldje in elkaar zit. En ik weet ook dat je als independent, dat het gewoon heel erg moeilijk is om er doorheen te komen. Dat zijn wij wel, dat is Tess ook. Heel erg gehecht aan onafhankelijkheid, zeg maar. Dat is onze kracht en tevens onze zwakte. Onze zwakte zit hem dan in het fenomeen dat niemand een belang in je heeft. Het liep erop dat Tess het gelijk aan haar kant had. Met 10.000 fans in de Ziggo Dome. En met het aannemen van de dagen neemt het druk ta. Ik heb wel momenten dat ik ineens denk van, dan weet ik het niet meer. Maar het gaat ook weer heel snel weg. Want dat zeg ik, het is een proces. Je bent daarmee bezig en af en toe dan, en dan is dat ook weer voorbij. Ja, net een regenbui. Somebody told me. Dat is wel heel mooi. Echt wel keihard. Echt wel. Is lekker, hè?